Plans are useless, but planning is essential. Niet het plan, maar het plannen. Welkom met een James. Plans are useless, but planning is indispensable. Zowel Churchill als Eisenhower hebben een vorm van die quote gebruikt en zijn er bekend voor geworden. Niet alleen daarvoor. Everybody has a plan until they punch you in the mouth. Dat is van Mike Tyson. Die had een gevecht met Evander Holyfield en dan vroegen ze op een plan. En hij zei natuurlijk, ja, natuurlijk heb ik geen plan. Maar hij bedoelt, we zullen wel zien. Ons zus die had ook een plan. Ik ben met haar gaan wandelen en toen heeft ze haar plan uitgebreid uit de doeken gedaan. Ze heeft echt verteld over welke afspraken ze had gepland met een kinesist. Met allerhande disciplines voor na haar operatie om er terug helemaal bovenop te komen. En then they punched her in the mouth. Een goede voorbereiding is het halve werk. Als je templates hebt, een recept, een procedure, expertise of ervaring, dan zijn we een heel stuk verder dan mensen die dat niet hebben. Wat dat wel het bedriegelijke van een plan is, je voelt je onoverwinnelijk. Ik werkte eens in een team waarbij een whiteboard gebruikten en daar kwamen alle to-do's op, maar ook alle plannen. En voor de grap, maar ook een beetje om onszelf te motiveren, schreef hij onder elk plan World Peace en irrigatie van de Sahara. Om maar te zeggen, als je een plan maakt, dan lijkt het alsof je alles aan kunt. En ons Hanna had zo'n plan gemaakt en dat had mij uit de doeken gedaan en ze kon alles aan. In mijn mooie theorie heb ik een heel aantal tools ook opgelijst, waaronder bijvoorbeeld de Eisenhower matrix, waar je in een paar vierkantjes beslist wat er dringend is en wat er belangrijk is. De niet dringende, niet belangrijke spullen, doe dat gewoon zo. En je probeert weg te geraken van de dringend en belangrijke kwadranten, want daar staat je constant onder stress. Je moet werken op dingen die belangrijk zijn, maar niet dringend. Dat is eigenlijk ideaal. Bij mijn zus hebben ze alles overboord gegooid. En op intensieve is alles dringend en is alles belangrijk. Dat zie je, dat is heel functioneel ingericht. Daar is niks gezellig aan. Daar is niks gewoon omdat het leuk is voor de patiënt. Nee. En als niet reguliere klant van een intensieve, heb je dat niet door. Maar van zodra dat ze beginnen over misschien in een mooiere kamer liggen, met een beter uitzicht, maar nog altijd op intensieve, dan is er iets mis. Dan loopt het fout, want dan lijkt het alsof er geen hoop meer is. Dat ze zeggen, we kunnen niet meer zoveel doen. Het is hier wel intensieve, maar er zijn geen dringende handelingen meer die we kunnen doen. Nu is het gewoon wachten. En zo was het ook. Het was gewoon wachten. Tot er een teken kwam van mijn zus zelf. Ik had deze video al lang geleden gepland. Ik had echt een plan gemaakt. Dus een goede voorbereiding is het halve werk. Ik dacht, de wet van Boey over planning, daar heb ik wel veel over te zeggen, dus ik kan dat noteren. Mijn inleiding ging als volgt. Er bestaan heel veel herkenbare en rake quotes over plannen, maar ze komen bijna allemaal op hetzelfde neer. Wanneer je iets wil ondernemen, een persoonlijk of professioneel project, dan moet je een plan maken. Alleen wanneer je een plan hebt, ben je gewapend om onverwachte gebeurtenissen, tegenslagen en nieuwe prioriteiten een plaats te geven. Dat was mijn inleiding. Mijn zus had een plan voor haar persoonlijk project. Dat hing tegen de muur. Dat was maanden vooruit. Afspraken waren gemaakt. En dan kwam ze die spreekwoordelijk een tegenslag tegen. Ze heeft dus niks kunnen aanpassen. Toch blijf ik geloven dat het maken van een plan belangrijk is. Want als je geen plan hebt, dan gaat het keihard nergens naartoe.
De wetten van Boole zijn mijn speakbriefjes voor het leven. En toch worden die dingen soms gechallenged. Het maken van een plan klonk in theorie super. Maar ik heb gemerkt dat dat niet heilig is. Mijn volgende wet gaat over relativeren. Dat is voor Nadine. An idiot with a plan will beat a genius without.